Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelische Smit-Fonds. In deel 1 van 3 opeenvolgende programma's kunt u kijken naar de film Mooi Rooi, langs monumenten van Venray. Een film van Frans de Roos, uitgebracht door de Stichting Stadspark Venray. Vanaf 1993 tot 2003 filmde Frans niet alleen alle monumenten van Venray, ook vele historische plekken, maatschappelijke en culturele activiteiten en verenigingen passeren de revue. Venray is rijk aan monumenten. Onder de monumenten vinden wij ook 3 archeologische terreinen. Zo ook een terrein aan de Henri Dunantstraat met daarin onder andere een grafveld uit de Romeinse tijd. Dat herinnert ons aan de tijd dat de Romeinen in Venray hebben vertoefd op hun weg vanuit Rome richting Nijmegen, de oudste stad van Nederland. De naam Venray wordt overigens voor het eerst beschreven in het jaar 1220. Op de plek waar ik nu sta is van verre al de Sint-Petrus-Bandenkerk te zien, ook wel de Grote Kerk genoemd. De Sint-Petrus-Bandenkerk is qua interieur een van de mooiste gotische kerken in Limburg. Zij dateert uit de tweede helft van de 15e eeuw en werd gebouwd op een plaats waar eerder een Romaanse kerk had gestaan. De film begint bij deze grote kerk, die u aanvankelijk nog alleen aan de buitenkant te zien krijgt. Daarna gaat de film verder met een bezoek aan achtereenvolgens de kerkdorpen Smakt, Oostrum, Oerlo, Kastenraai, Veulen, Leunen, Heide, IJsselstein, Vrede, Peel en Merselen. De film eindigt met de grote kerk, waarvan u dan het interieur kunt bewonderen.
Turkse gemeenschap maakt echt gebruik van dat moskee. En ook andere zeg maar, islamitische nationaliteiten. Ja, sommigen komen uit heel andere landen, die is moslim, dus daar kunnen ze ook komen bidden. Er komen ook mensen. En dan, zo gaat het 5 keer per dag. Wordt het Venrays erfgoed bewaard. Het museum verzamelt de volgende collecties: streekdrachten, gilden en schutterijen, religie, schilderkunst, tekeningen en toegepaste kunst, zoals in de Venrayse keuken, ambachten en archeologie. En in aansluiting op de vaste collectie worden er een 3-tal tentoonstellingen per jaar georganiseerd. Nee, vrij smal nog. Nee, niet direct achter. Houten enkel oorspronkelijk uit het hoofdaltaar van de grote kerk. Ik zal erbij. Zit verkeerd al. O
zichtbaar zou blijven. De beide panden aan de Langweg zijn gesloopt. Ik wil mijn artikel over jongere bouwkunst in Venray graag opdragen aan de nieuwe stichting Venray Monumentaal. Ik vind het dapper dat ze Venray Monumentaal willen dienen en behouden. Dank u wel. Lieve.
Deze mensen die jarenlang vele goede zaken in Venray gedaan hebben, waar wij trots op zijn. Trots op. De Raadhuisstraat zou een van de belangrijkste culturele gebeurtenissen in Venray van dit jaar de installatie van de prins tot heerser van heel carnavalsvierend Venray. Captain. Want we staan hier voor een foto van het Sint-Anna-terrein. En op het Sint-Anna-terrein zijn 10 onderdelen opgenomen als rijksmonument. En onder die rijksmonumenten vallen hier de bakkerswoningen. Het zijn 4 stuks gelegen aan de Sint-Anna-laan. Dan hebben we hier het hoofdgebouw met de achterliggende gebouwen, de refters, plus de keukencomplex, kapel. Het lijkenhuisje Mortuarium is een van de onderdelen. En als we dan verder het terrein op gaan, dan komen we bij de carousel terecht, waar vroeger dus de carousel zich in bevond. Dan heb je hier nog de muziektent. Die is opgenomen als een rijksmonument. De boerderij is opgenomen als in totaliteit als een rijksmonument. En dan heb je nog het onderdeel van het treinaanleg. En daarin bestaat dus deze bommerij, die zich hier over het hele trein zich bevindt. Deze treurbeuk die hier staat bij Saint-Eugène. En niet te vergeten het Stuifduinengebied wat zich hier bevindt. Dat zich als een rijksmonument heeft opgevoerd. Verder is het nog van belang om wel te vertellen dat Saint-Eugène en Sint-Theresia zijn de 2 gebouwen die opgenomen zijn als een gemeentelijk monument. De verdere rest van de gebouwen die zich hier op die foto nog bevinden, dat zijn dus hier dus Schouwburg. Dan heb je hier Sint-Bernard. Je hebt hier Sint-Jan liggen. Dan heb je hier Sint-Benoît, dit hele complex. Dan heb je hier het gebouw M met Sint-Pieter. Sint-Jozef is dit gebouw. Dan heb je hier het oude wasserijencomplex. Je hebt hier het ketelhuis met
de achterliggende werkplaatsen. De andere gebouwen die hier nog op staan, dat is hier Vincent Paulo, dat is dit complex. Dan heb je hier Sancta Maria, oftewel de huisjes genoemd, Don Bosco en wat ik net al zei, het zustershuis. En dan heb je zo het hele terrein gehad. Als we naar dit terrein kijken, dan zie je dat het ontzettend veel groen is op het totale terrein. En dat is destijds zo bewust gedaan om rust, een soort parkachtige omgeving te creëren. En daarboven in de nis de heilige moeder Anna die Maria onderricht. Links van Maria 2 pilasters, 2 vlakke zuilen tegen de muur. Rechts van Anna ook 2 zuilen tegen de muur. Dat zijn pilasters. Bij een zuil kun je omheen lopen. Een pilaster tegen de muur zit vast. Dat noemen wij een pilasterstelling. Als je nou 1 pilaster wil volgen naar boven, ziet u dat er 2 krullen in zitten. Dat is de Ionische bouwstijl van de Grieken in Venray. Dus die man heeft goed gekeken in die Griekse cultuur en heeft die krullen van die Ionische stijl keurig netjes vier terug laten komen. Daarboven is de architraaf, is de grote dwarsbalk van de Griekse tempels. De punt van de Griekse tempel heeft die gebogen, dat is dat segmentvormig gedeelte. Links van dat segmentvormig gedeelte en rechts ziet u een vaas staan. Heel veel mensen hebben het nog nooit gezien. En de vaas staat met het handvat naar voren. Amen.
Ook zijn wij nog voornemens om een aantal wegkruisingen en kapellen aan de gemeentelijke monumentenlijst toe te voegen. Is Sint-Anne van grote betekenis. Vanwege zijn architectuur en vanwege zijn monumentale waarde, vanwege zijn parkkarakter, met zijn monumentale bomen. En ik ga zo maar verder bij. Ik heb het gezegd ook vanwege zijn historie. En allemaal elementen waar we in Venray echt trots en trots op moeten zien. Wat jammer is dat we van die begraafplaats, dat we daar niet meer van hebben geïnventariseerd. Want daar lag een stuk geschiedenis, een stuk Venrayse geschiedenis. We denken aan de bewoners die er begraven lagen, de zusters, de verpleegsters, de mensen die in de oorlog, door oorlogsgeweld zijn omgekomen, de slachtoffers van de Spaanse griep in 1418, de stafleden, de dokters die er begraven waren. En noem maar op, daar lag een stuk geschiedenis, intussen is dat al verdwenen.
Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.